Historisch, fantastisch, niet-sassisch. Wie schreeuwt de uitgangen ISK altijd omdat het in Oud-Saxisch was, Oud-Saxisch. En omdat het in heel veel dialecten aan de Duitse kant van de Pool nog altijd zo wordt uitgesproken. Bosk, visken, wasken, tusken, mensken. Dat hebben we in Twente ook nog, maar heel veel andere dialecten in Nederland niet meer. Bijvoorbeeld het Saarland zegt tussen, mensen, wassen. Wie schreeuwt het toch, want het is makkelijker om iets te schreeuwen en het dan niet uit te spreken, dan het niet te schreeuwen en het er zelf bij te moeten verzinnen. Dat lijkt misschien een beetje op de manier waarop wij vuuroorlogs Nederlands schreeuwen. Nederlands of Duitsland met SCH. Wie weet toch de dialecten samenbrengen in schrift, maar sommige dialecten spreken ze wel uit en andere dialecten helemaal niet. En dan heb je nog dialecten dit mangs wel, mangs niet door. Dus altijd schreeuwen, dan kun je zelf weten of je voort laten of niet. Dus tusken, wasken, visken, bosken, mensken, neer sassies, fantastisch.